met elkaar. Dat we het hopelijk ook interactief kunnen houden. Dus stel ons gewoon vooral ook veel vragen. En wij trachten alle vragen naar eer en geweten te kunnen antwoorden. Was de commissie Volksgezondheid van het parlement van Aruba hier op bezoek. En we hebben hen meegenomen in waar we als ziekenhuis staan, waar we naartoe gaan. En natuurlijk eigenlijk ook een beetje waar onze behoeftes nog liggen. Met alle veranderingen die zich doormaken mondiaal. Dus op het gebied van innovatie. Kijk naar robotchirurgie, artificial intelligence. Maar ook de veranderingen op Aruba met de ongedocumenteerden die voor een deel gelegaliseerd worden. De vergrijzing die naar ons toe komt. De personeelsuitdaging die we allemaal met elkaar hebben vanwege financiën, het gebrek überhaupt aan mensen. Mensen die we van buiten moeten halen. Maar ook over de bouw, waar we de afgelopen jaren heel veel hebben beleefd. Een aantal dingen zijn minder goed gegaan, gelukkig heel veel dingen wel goed. We zijn inmiddels ontzettend trots op wat er staat. En de komende weken, maanden werken we nog toe aan een nog beter ziekenhuis. Onze projecten, de dialyse, de HH-bot, een nieuwe endoscopiekamer die we neergezet, het werken met nieuwe apparatuur. Om eigenlijk het parlement duidelijk te maken dat het ziekenhuis van Aruba een heel goed ziekenhuis is. En dat we concurreren met hele mooie en goede huizen over de wereld. Maar dat we vooral trots moeten zijn op dat wat we hebben. Dat Aruba trots kan zijn. En dat wij als mensen, ik als bestuurder, maar wij als personeel, maar ook de parlementariërs echt trots op kunnen zijn wat we met elkaar doen voor de samenleving, voor de zorg van Aruba. Nós estamos em comissão fijo de saúde, de visita cerca do nosso hospital, aqui de fracciones de AVP Futuro e também MEP. Mas é reunião muito interessante, então tem muitas perguntas ao caso, tocante rivalidade, centrum, projeto que nós temos, nossa dialise, que nós estamos pronto a anunciar, onde nós vamos ubicar. E também tem perguntas over o bouw, het huidige gebouw, perguntas over financiën, over cybersecurity. Dus het is echt algo interessante e me estou contente com nós mostrar o interesse no hospital. E me espero que a reunião assim, que dá um lugar cada ano, para nós poder intercambiar ideias, para nós o parlamento também está echt op de hoogte de que cultura está de nosso hospital. Depois da reunião, alguns de membros também fazem recorrido dentro do nosso hospital para não pôr echt de cerca que o nosso hospital significa para nós Aruba. E também há alguma pergunta extra onde o nosso personal do hospital pode estar atendendo e também contestar a pergunta aqui. No final, me quero mandar para estar presente, muito importante para o hospital. Me quero agradecer pelo interesse mostrado no nosso hospital e me espero que nós podemos ter uma boa cooperação junto.